Een van de grootste judo-toernooien in Europa werd afgelopen weekend weer in Venray georganiseerd. Het internationale evenement trok voor het 43e jaar veel aantal deelnemers. We hebben de inschrijving op 1600, tussen de 15 en 1600. Ik merk wel vandaag, dat is eigenlijk op mijn gevoel dat er wat minder zijn gekomen. Ik denk ook door het mooie weer. Dan blijven meestal de Nederlandse judoka's thuis. Maar nee, ik denk dat er zeker wel rond de 1400 zijn gekomen dit weekend. Dat we daar wel op eindigen. Rond de 26, 27 landen zijn er dit jaar. Weer nieuwe landen erbij. Canada is gekomen. Oezbekistan was ook nieuw, hadden we ook nog nooit eerder gehad. Veel Europa zit erbij. Eigenlijk van overal. Colombia zelfs een deelnemer gehad. Dus dat was wel uniek voor dit toernooi. Het toernooi kost maanden aan voorbereidingstijd. En ook op de dagen zelf liepen er zo'n 80 vrijwilligers rond. Niet alleen was judovereniging Venray druk met de organisatie, maar zelf hadden ze ook judoka's op de tatami staan. We hebben denk ik gisteren 6 junioren bij ons op het toernooi gehad. Uit mijn hoofd 2 bronzen medailles en een zilveren medaille. Dus hele goede resultaten. Senioren hebben wat minder binnen onze club. We hebben vandaag iemand gehad, die heeft ook brons gehaald. Dus ik denk een goede uitslag voor een kleine vereniging, zeker. En ook al is het een groot internationaal toernooi, iedereen kan zichzelf er vooraf voor inschrijven. In principe het is een open inschrijving, dus ja, je kunt je inschrijven. Wat je ziet ook bij de clubs, ook omdat ze hier al een aantal jaar komen, is dat ze wel meestal hun beste judoka's meenemen. Voor de kleintjes, als je nog niet veel wedstrijdervaring hebt en je staat tegen judoka's die het wel al hebben, dan is het best wel schrikken, want dan heb je ook al bij de kleine best een hoog niveau. Dus ja, het zou kunnen, maar meestal zenden de clubs wel hun potentiële medaillekandidaten hier naartoe. Judoverenigingen in het dorp is de sport goed vertegenwoordigd. Volgens Floor van Stokken kan de basistechniek van de Japanse zelfverdedigingskunst belangrijk zijn voor iedereen. Ik denk judo vooral voor de kleineren, het is goed voor ontwikkeling. Ze krijgen er ook meer zelfvertrouwen door. Discipline is natuurlijk ook belangrijk in de sport. Dus je ziet vaak dat kinderen wel 1 of 2 jaar als basis judo doen. Ook bij ouderen is het eigenlijk een hele goede sport om soepel te blijven en eventueel met valbreken als ze van de trap afvallen hoe ze terecht moeten komen. Dus ja, voor het lichaam altijd goed. Het is meestal de middenleeftijd waarin het meestal de interesses ergens anders naartoe gaan. Dus je ziet vaak hele junioren of weer de senioren die op de mat staan.